Na oorl hier hutwerken is de dream van Goitsen en Martina uitkaam. Koffie- en lunchroom De Verbinding is op een feestelijke manier iepenen. Fantastisch, echt. Het is gewoon correct gegaan als we in Holle hingen en heel mooi. Ja, het jouwt zo'n voldaan gevoel dat nou echt je droom is wordt nou echt werkelijkheid. Alle mensen die ben kwamen en die hebben van Volkert een heerlijk bakje koffie gekregen. Volkert is een van onze meidenwerkers. En we hadden daar een gebakje bij met ons logo erop. Dus daar konden mensen eerst van de ontvangst. En daarna het Rijtse Spanninga. Die had er even een heel mooi interview van maken. Met verschillende vragen te stellen over verschillende mensen. En daarna hebben we de namen op de gevel ontbleerd. Met vier partijen. De gemeente, NS, ProRail en wij. Binnen in het gebouw waar ook een maquette onthuld van het stationsgebouw van vroeger. De maquette is maken door de heer Miedema, die spietig genoeg al verstoren is. Zijn vrouw wie wel bij de onthulling. De NS, die het gebouw beheert, is blij met de verbinding. Het initiatief is prachtig natuurlijk. We vinden het in eerste instantie natuurlijk heel fijn dat er weer invulling is voor het gebouw. Want dat is natuurlijk voor de reizigers is dat prachtig. En helemaal als je dat initiatief ook nog op zo'n manier kan doen dat je het maatschappelijk ontwikkelt. Inderdaad, met Martina en Goitsen die dan werken met mensen met afstand tot arbeid. Maar ja, dat is super natuurlijk. Weet je. Dat is voor iedereen goed. En ook voor Veenwalde, voor het dorp zelf is dat prachtig dat het weer die functie terugkrijgt die het hiervoor had. En dat iedereen een plek krijgt in deze mooie maatschappij, zeg maar. Wij willen vanuit NS op de meeste stations het liefst 4 W's realiseren. Dat betekent dat we graag een wc hebben op het station, een watertappunt, een wachtruimte en de warme dranken. Zodat de reiziger hier eigenlijk optimaal kan genieten van het station terwijl hij op zijn trein of bus wacht. Als je binnen ook kijkt, de zitjes, dat zijn volgens mij oude treinbankjes. De kleuren die ze hebben gebruikt, dat zijn dan weer dezelfde kleuren als de kleuren die je ook op het perron terugvindt. Ja, super mooi geworden en echt een resultaat om trots op te zijn, denk ik. Van het weekend ben we al hier. Dus mensen kunnen morgen ik nog komen. We hebben dan wel even een beperkte kaart. Want dan snap je wel, na deze dag moet er even wat oprommen worden en even wat kleermaken worden. Dus morgen kun je wel koffie krijgen, een ijsje krijgen. Wie is hier zo'n dokkum heb ik. Dus dat kan al je wel. En we hebben ook wel een appelflap of gevulde koek. Maar uitgebreid zoals sop en een broodje en dat soort zaken. Daar beginnen we manje mee.